Toen ik van de morgen een petit boeten stapte, wie het 14 graden en ik denk, ja, het is milder, het wordt oorwaar. We beginnen richting hegere temperaturen, we beginnen richting nazomertemperaturen, we beginnen richting een weekend waarop op sneeuw de jest, nevens de kalender begint, maar de natuur die past hem er net bij aan. Wel, joen en vannacht droeg waar. We kunnen er wel even op uit. En vannacht een temperatuur zat tussen de 10 en de 13 graden, maar ik kom eens op een mistbank. De wind uit het westen of noordwesten waai, zwak of matig. In het kust- en watergebied kon ze op een vrij krachtige wind, krijg je jou rond 5. Morgen ik en daar voor alle evenementen in de provincie. Voor alles wat in de Boetenloft georganiseerd wordt. Droeg waar, we kennen erop uit. En de zinnen is er uit en terug bij. Maar er blijft een protte bewolking. Temperaturen 18 graden. Wind west-zuidwest. En die is zwak of matig. En dan terug naar de joentijd. Eerst nog 14, 15 graden. Op naar sneeuw. Een nazomertemperatuur. Maar eerst hebben we het waarbeeld, zinnen, maar ik een protte bewolking. En de temperaturen 19 of 20 graden. Maar als de zinnen erbij is, viel het warmer aan. Komt omdat er net al te volle wind staat. Zwak of matig, west-zuidwest. In de joentijd eerst nog zo'n 16, 17 graden. En dan terug naar het vooruitzicht. Op manje, een nazomerdag, maar flink wat zinnen en een temperatuur om het bij de 20 of 21 graden heen. Op Tiesje droeg waar, 19 graden, zinnen en bewolking. Op Waasje kon ze op een buiken, zo'n 17 graden en de zinnen er ik nog wel eens even bij. Nou ja, hoe het verder uitpakt, we moeten morgen maar weer even in het Waasje.